Dan gaan we voor George Harrison. Nou, kijk. En dat zonder hulp. Helemaal prima. Dat waren ze alle vier. Want ja, die stond net al een kwartier op het scherm. Maar ja, dan moest natuurlijk aan het werk. Hè. Ja, goed. De fanfare had zo op eigen manieren vroeger ook om een beetje geld bij eind te sprokkelen. Boeten die concerten die ze allemaal deden. Dan gingen ze het geld ook bij hun eigen leden holen. Zo had de fanfare een eigen boetesysteem. Voor het te laat verschijnen op de vergadering. Het misschien wel niet verschijnen op de vergadering. Moest ze boete betalen. Of te vroeg komen op de vergadering. Dat maakt de fanfare allemaal niks uit. Overal stond wel een boete op. Of het speulen tijdens een silence. Zeg ik dat goed? Zo gaat, ja. Dank u wel, Rob. Ja, alles kost geld. En zo gaat bravoer ook het muzikale geld laten rollen in de vorm van ABBA met Money, Money, Money. Money makes the world go round. En dat was eigenlijk een heel goed motto in de jaren 70, waar ABBA dit nummer in uitbracht. Ja, inmiddels over geld gesproken. Het is alweer 12 jaar geleden dat we deze nog hadden. 12 jaar is dat hebben we deze al niet meer. De gulden is al 12 jaar niet meer bij ons. Maar daar hebben we de euro voor in de plaats gekregen. En daar hadden we toen een heel leuk ezelsbruggetje voor. Ik weet niet als je nog weet wat voor ezelsbruggetje dat ik ermee bedoel. Emus, hoe kosten we ook weer betalen? In welke landen? Welk ezelsbruggetje waren voor? Niet allemaal tegelijk natuurlijk. Ding, flop, wips. Helemaal goed, daar zit hij.
voor de wasmachine. Heel goed. Ja, dat klopt. Thinkflops, Wips, dat kosten we aan herkennen in welke landen dat we kosten betalen. Nog altijd ezelsbruggen tegenwoordig niet meer op, want inmiddels zijn er zoveel landen die aan de euro mee mogen doen. Dus dat gaat niet meer op. Maar we gaan weer verder met bravoer. Pink, just give me a reason. Dankjewel. Just give me a reason. Dankjewel, Bravoer. Ja, toen straks hoorden we de Engelen er al over praten. Dat Javelde heeft een partnerschap met Sos Hemmendorf bijvoorbeeld. Maar vroeger waren dat met Landnek. En dat waren
Voor veel verenigingen, goede reden om een keer naar het Oostenrijkse Landeck af te reizen. Om door met andere verenigingen samen wat te gaan doen. Nou ja, dat hoeft tegen de vervaar natuurlijk niet te zeggen. Want die zien maar liefst niet 1, niet 2, niet 3. Maar 4 keer zelfs door geweest. Dat was ergens in 78, 81, 87 en 1992 zijn die maar liefst 4 keer door geweest. Om dan samen met de Stadsmuziekkapelle Landeck om daar samen concerten mee te geven. Van diezelfde stadskapelle uit Landeck hebben ze ook het volgende stuk cadeau gekregen. Het is eigenlijk een bergstijgersmuziek uit Oostenrijk. Dat heet de Bosner Bergsteigermars. En dat werd gespeeld door de fanfare. Deze concerten, dit liedje dat is gecomponeerd door Sepp Tanser. En dat is een herinnering aan de vele concertreizen die de fanfare gemaakt heeft. De Bosner Bergsteigermars. Zeg Rob, de bus nog niet klaar. Is tijd al een beetje van, we zien al klaar. Hey, dat is voor talent niet heel weet hoofd te gaan. Dat blijkt zo meteen hoe het volgende nummer. Maar ik weet niet als ik het in de gaten heb gehad. We zien, ja, maandag of dinsdag zien die mannen van de fanfare hier begonnen. In de Kierstal om het op te gaan bouwen. Het podium wie het zo stijdt, de stul wie het stijdt. En alles wat er op aan en eraan huurt.
Woensdag en donderdag hebben we generale repetitie gehad. En vrijdag, denk ze, hebben we een avond vrij. Maar toen zag ik, godverdamme, zag ik er rond de klok van 7... zag ik er allemaal vuilniswagens voorbij komen. En wat denk ze? Ik weet niet wie die planning maakt bij de fanfare. Maar dan is het vrijdagavond dan nog papieren polen. En dan hebben we zaterdag en zondag. En dan is het feestweekend. Dus ik geloof dat die mensen van de fanfare eigenlijk al bijna een ganse week in touw zien. En dat op zich verdient al een groot applaus. Maar ik had het net over dat ze talent niet wil, wiet, hoeft te zoeken. Dat ze het eigenlijk in die eigen dorp ook kan vinden. Dat blijkt uit het volgende stuk, want dat is origineel gezongen door Bette Midler. En in het Engels heet het The Rose. Maar dan hier Pim Gele heet dat in een Veldense vertaling gegoten. En dan heet het Velde, mijn dorp. Dit werd gespeeld door de fanfare en solozang van Jacques Klammers en Yvonne Fleuren. Velde, mijn dorp.
Velden, mijn dorp. 24 jaar geleden, we praten dan over het jaar 1989, wanneer de fanfare er 125 jaar bestaan viert, valt ook de Berlijnse Moor. En met het vallen van die moor komt er eigenlijk een heel nieuw Berlijn vrij. Allerlei soorten nieuwe muziek en nieuwe marsen en van alles wordt nieuw. Nou heb ik het niet over Mr. Knight Rider David Hasselhoff. Die zingt I'm Looking for Freedom. Waar hij eigenlijk nog steeds heel succesvol is in Berlijn. Nemenswert, beroemd. Nee, het gaat dan om de Neuer Berliner Marsch. En de Neuer Berliner Marsch is ook een subtiele verwijzing op de concertreis die zij later dit jaar gaan maken naar Berlijn. De vervaagheid op concertreis naar Berlijn, waar zij 2 concerten zullen geven in Berlijn. Dames en heren, de Neuer Berliner Marsch. De Neue Berliner Marsch. Ergens rond de 1900 begonnen de Brahms-concerten zoals we die tegenwoordig nog kennen. Origineel werden die boeten gespeeld om het rondwandelend publiek aan te spreken. En dat het wat groter zou worden, dat het wat toegankelijker zou worden voor iedereen. Later nog is dat nog binnen naar de grote concertzalen gegaan. En toen waren het van die stoonconcerten. Stoonconcerten waar iedereen wat vrolijk gekleed was en iedereen mocht meezingen en meeklappen. Zo waren die Brahms-concerten ontstaan. Bekend voorbeeld is nog tegenwoordig in Londen de Royal Albert Hall. En als we het iets moderner willen halen, ja, het is misschien niet iedereen zien helemaal ding, maar de Toppers is een heel goed voorbeeld van de Brahms-concert. Vrolijk gekleid, heel veel muziek en heel veel meezingen. Niet zo uitgedost zal de fanfare eind dit jaar op 27 december haar eigen Brahms-concert gaan houden. Het volgende nummer
is ergens begin 1900 gecomponeerd door de heer Edward Elgar. Bekend onder de naam Graduation March. En dat wat in Amerika bijna bij elke diploma-uitreiking ten gehore werd gebracht. Niet alleen de Graduation March. Goh, dat komt lekker. Niet alleen dat, maar ook Land of Hope and Glory. Dames en heren, ik zie dat langzaam maar zeker het podium volken met bravoer, met animo, met een gedeelte van de drumband en de fanfarevelden. Dames en heren, Pomp and Circumstance!
is me bijna afgelopen. Ja, ik word er best wel zenuwachtig over. Ik ben trots op ons korps. Ja, nog op ons gasten, animo en bravoure. Dat waren een schone avond vanochtend. Ja, dat is geweldig gelegen, ja. gedaan. En dat allemaal Jongens gratis en en voor meisjes. niks. Wie kunnen trots zijn op zo'n korps, We weet hebben ze met ons dat? van Varenvelde Ja, ik had in 150 jaar toch heel wat klok gespeeld. Nee, En als die, Die mensen mensen nou dat boek maar willen kopen. Maar ze hebben toch wel Dat veel gaat goed komen, geleerd dat in weet die ik zeker. 150 jaar. Natuurlijk, hè? goed succes. Wat zal dat niet allemaal gekost hebben? Die hebben natuurlijk een goede sponsor gehad, hè? 150 jaar, dan Kunnen we zijn dit we even al lang in de in hemel. binnen Allee hoor? dan, dan komen Nee, de de 10 wedstrijd jaar. dat niet lukt, want Pieter Nou, de zit binnen op goed in en hemel dadelijk met voor een je. eten. Och, Maar niet te veel meer, Ja. want de wedstrijd Maar wat ja. er dan gebeurt. Jaslos, Sliepschijf inboetebox. en een lanterenpool. En met het afscheid van de oude voorzitter en de oude secretaris, in samenwerking met de nieuwe voorzitter en de secretaris, komen we langzaam aan het einde van deze theateravond vanuit de hemel. Maar dat doe ik niet voordat ik wat mensen bedankt heb. En de moest niet normaal gesproken met de gast hier beginnen. Maar stiekem doe ik dat toch. Dames en heren, geef ze een groot applaus. De Van Varenvelde onder de professionele en enthousiaste leiding van Rob Moers. En daarachter stonden ze de drumbandvelden onder de bezielende leiding van Harry van Otterdijk.